het is eigenlijk goed om hier te vertellen. Ik ben hoogleraar geweest in Wageningen. Van 1979 ben ik verantwoordelijk geweest voor de productie-ecologie, de productie-ecologie en de theoretische productie-ecologie. En dan zegt hij, wat is dat nou voor een raar vakgebied? Dat is een vakgebied waarbij je op basis van fysische, de chemische, fysiologische en de biologische processen, zoals die zich in levende systemen voordoen, kunt begrijpen hoe zo'n systeem functioneert en op welke wijze je die kennis kunt benutten om zo goed mogelijk productie te realiseren. En om dat nu te illustreren, op basis van de inkomende straling konden wij in de eind 60 70 jaren uitrekenen. Op basis van de inkomende straling kan je kijken welke fotochemische reactie plaatsvindt, welke biochemische reactie daarop volgt, waardoor de CO2 en watermoleculen worden vastgelegd, glucose ontstaat en van daaruit alle verbindingen worden opgebouwd. En kon je dus ook uitrekenen op basis van die kennis, die goed geverifieerd was en goed bekend was, konden we uitrekenen wat de opbrengsten zou kunnen zijn in verschillende delen van de wereld, maar ook bijvoorbeeld in Nederland. En daar rekenden wij uit dat in tarwe opbrengsten konden realiseren tussen de 12 en 14 ton per hectare. En dan was ik bij boerenvergaderingen, zo'n vergadering als deze bijvoorbeeld, en dan vroeg ik, en wat voor opbrengsten hebben jullie? Dan zaten ze gemiddeld zo ongeveer op 4 ton en de kanjes die zaten op 7 ton. En dan zei ik van, nou jongens, dat is wel heel erg weinig. Jullie kunnen heel veel meer produceren. Ga jij maar naar huis, want jij bent zo'n fantast, daar hebben we niet zoveel aan. En zo werd je dus weggezet. Nu is die gemiddelde opbrengst inmiddels 10 ton. Ja, dus je ziet wat er kan gebeuren op het moment dat je op een goede wijze het doet. En het aardige is, wij zijn erin geslaagd, al niet alleen de productie, maar ook de productiviteit te verbeteren. Dus per kilogram externe input is er meer opbrengst. Per mensuur is de afgelopen 30 jaar is de productiviteit ver200-voudigd. De hectare productiviteit is vervijfvoudigd. Dus dat is allemaal gelukt dankzij kennis en inzichten die deels ontleend is aan die inzichten die wij in de theoretische productie-ecologie hebben voortgebracht en geïntegreerd in allerlei systemen. Dat was mijn vakgebied en daar heb ik dus met heel veel plezier bijna 40 jaar op gewerkt. Maar dat doen we dus ook over de hele wereld. Dat heeft het tot gevolg, toen wij dat uitrekenden voor Manchurije in China, hebben we dus ook ervoor gezorgd dat daar die opbrengsten enorm omhoog zijn gegaan. En dat heeft tot gevolg dat de honger daar verdwenen is. Hetzelfde doen we op dit moment in Afrika. Dat is mijn primaire verantwoordelijkheid om dat te doen. Dus dat is denk ik wat hier even te melden. Dat was mijn vakgebied. Ik ben inderdaad ook altijd nog een beetje betrokken geweest bij de politiek. En dat had tot gevolg dat ik ook in de 70 jaren pleidooien hield voor een efficiëntere wijze van produceren. Dus niet met uitstoot van een hele hoop hulpmiddelen, maar veel efficiënter met de hulpmiddelen omgaan. Dat was onze doelstelling. En we lieten ook in onze proefvelden zien dat het mogelijk was. Toen wij uitrekenden dat je 100 ton aardappelen per hectare kon realiseren, wilde ook niemand ons geloven, maar binnen 5 jaar hadden we dat voor elkaar. En dat is nu in feite niet de standaard, maar toch zitten we al ruim boven de 80 ton. En de inzet van hulpmiddelen is verminderd. Het is niet vermeerderd, maar verminderd. De productiviteit van de Nederlandse land- en tuinbouw is enorm gestegen. Maar het is ook veel schoner geworden en kan nog veel schoner. Dus dat is denk ik iets waar dat is de uitdaging die we nu nog hebben. En in dat verband is het denk ik ook goed om even over die stikstofprobleem te gaan. En ik denk dat het goed is dat eventjes te plaatsen, dan volgens op de elementen zoals die daarnet in detail naar boven kwamen, om daar dan op in te gaan. Maar eerst even de context. Want wat gebeurde er toen we zagen dat de productiviteit ging stijgen? Dan kon je ook met minder arbeid veel meer hectares bewerken. En in de kinderrijke Rooms-Katholieke gezinnen in Oost-Brabant en de kinderrijke gereformeerde gezinnen in de Gelderse Vallei zeiden ze toen, wat kunnen we nou doen om te bewerkstelligen dat mensen niet allemaal uit de landbouw verdwijnen, maar ook nog in de landbouw actief zijn. En toen is de intensieve veehouderij gestimuleerd, waarbij dus de grondgebondenheid verdwenen was. En die is dus met overheidsmiddelen enorm gestimuleerd door de zogenaamde rood-rode coalities die we in de 50 en 60 jaren ook hebben gehad. De roomse met de KVP, de rode met de PvdA
En die zeiden, we moeten dat stimuleren, want dat heeft tot gevolg omdat cliëntelisme en de PvdA omdat ze geen werklozen hebben. Dus dat was een goede verbinding. En dus ik kreeg een enorme intensieve veehouderij. Wij waarschuwden begin 70 jaren al voor. Die ging daar net ook al op in dat in 1974 al die luchtverontreiniging, dat was dan allemaal afkomstig uit intensieve veehouderij. Wij waarschuwden er al voor dat het voedsel dat kwam uit Argentinië en uit de Verenigde Staten. Wij produceerden varkens en kippen. Die gingen voor een belangrijk deel ook naar Italië. Maar de mest bleef achter. Dus we waarschuwden ervoor. Zorg er nou voor dat je ook wat met die mest gaat doen. Nou, het probleem werd afhankelijk helemaal ontkend. Werd helemaal gebagatelliseerd. En toen het echt niet anders kon, toen kwamen de draconische maatregelen met de interimbed in 1984. Menigeen kan zich hier nog denk ik herinneren wat er toen gebeurde. Op het laatste moment waren er nog heel veel boeren in staat om nog een behoorlijke investering te doen, gefinancierd voor een belangrijk deel door de overheid. En toen zijn ook de notariskantoren op de zondag opengebleven om dat mogelijk te maken. Maandag ging het in. Maar het mestprobleem was nog niet opgelost. Alleen het subsidiesysteem verdween, dus het werd niet meer bevorderd. En dus toen de mestproblemen dus ook ontstonden en bleven, toen kwam de eerste Paarse coalitie met Kok als minister-president. En Josias van Aartsen op landbouw en Margrethe Boer op milieu. En Josias die zei toen tegen mij, ik ben altijd raadsadviseur geweest, dus ik adviseer de ministers altijd op allerlei niveaus. En ik zei toen tegen mij, wat kunnen we nou aan die mestproblematiek, aan die mineralenproblematiek doen? Hij zegt, ik wil daar graag een snel een antwoord op hebben. Ik vroeg dat op donderdag, hij zegt, ik moet dinsdag in de ministerraad hebben. Ik zeg, dat wordt kort. En kreeg dus op vrijdag dus een enorme stapel papieren met rapporten. En die heb ik dus doorgebladerd en dacht ik, ja, kijk, op het moment dat je weinig vervuilers hebt en je kunt ze dwingen om dat te doen, om de milieuproblemen op te lossen. En zij kunnen het verhalen op de eindgebruiker, dan kan je het met dwang doen. En dat is waar Leen het over had met die ontzwaveling. Er waren maar 14 krachtcentrales die SO2 de lucht instoten. En je kon dus zeggen van, jullie moeten omlaag. En dat is nu ook gebeurd. Binnen 10 jaar is die volledige ontzwaveling en dus ook te veel vermindering van de zure regen heeft plaatsgevonden. Maar dat kan niet met duizenden boeren. Ik dacht, iedere boer kun je natuurlijk een politieagent zijn. Je kunt het ook niet met alleen overreding doen. Hè. Laat niet als dank voor het aangename poten de eigenaar van het bos de schil en de doos. De belangrijkste kreet van de ANWB. Dus dat kan ook niet. Want de boeren moeten investeren. Dus dan hebben we gezegd van wat is dan een mogelijke oplossing? Dat is het mineralenaangiftesysteem. Het mineralenaangiftesysteem dat houdt in dat je kijkt hoeveel mineralen erin gaan en hoeveel eruit gaan. En als er dus meer ingaan dan eruit gaat, dan betaal je een heffing. Dan betaal je een heffing. En dus ik heb toen op zaterdag heb ik Josias van Aartsen opgebeld. En ik heb ook Margrethe Boer gebeld. En op zondagmiddag hebben we bij Josias thuis in Den Haag aan de Frankenslag. Hebben we toen in feite Minas in de steigers gezet. En Minas, dat is toen ook uitgewerkt in grote mate van detail. Niet hier hier vandaan was het bureau Heffingen, namelijk in Assen. En Minas werkte eigenlijk wel goed, want tot 2006, toen is het opgeheven, was het toch, en dat zag je op al die grafiekjes die door zowel Han als door Leen werden getoond, zag je dus die achteruitgang van de emissie. En dat ging vanaf, dat is met 60-70% is dat teruggegaan in die periode. Toen werd Minas opgeheven, omdat men vanuit Europa te horen kreeg dat men een middelvoorschrift moet hebben, namelijk een nutriëntenrichtlijn. En toen hebben wij ons eigen systeem niet aangepast, maar opgeheven. Dat is heel dom. En dat had het gevolg dus dat sindsdien het niet omlaag is gegaan. Dus een verdere reductie moest plaatsvinden, vonden wij, van de emissie van stikstofverbindingen, inoxverbindingen, maar ook de ammoniak. Dat vonden we wel, maar het gebeurde dus te weinig. En toen heeft op 29 mei
2019 heeft de Raad van State die brief gestuurd aan de overheid en gezegd van nou, jullie komen je verplichtingen niet klaar nadat je bent aangegaan in Parijs. We zetten de stelboel dicht. Dus werd toen in feite nieuwe wetgeving was nodig. Is niet goed van de grond gekomen. En de Tweede Kamer zei, we vertrouwen niet helemaal de overheid. En toen is de commissie Remkes in het leven geroepen op verzoek van de Tweede Kamer. Ik heb deel uitgemaakt van die commissie Remkes. En we hebben dus ook gekeken op welke wijze wij die milieuproblematiek aan konden vatten. En we hebben toen in het begin direct al gezegd, we moeten dat niet op een evenredige, doch op een evenwichtige wijze. Waarom evenwichtig? Omdat je dan ook draagvlak in de samenleving kunt krijgen. Op het moment dat het evenredig was, dan zag je wie het meest moest doen, dat was de landbouw. Dat kon ook in de grafiekjes zijn, dat was 40% van de uitstoot. En dus hebben we gezegd, nee, we doen het evenwichtig en we moeten het ook op een zo goed mogelijke wijze proberen te doen. En dat had tot gevolg dat wij ook in de eerste instantie al zeiden, die mobiliteit, daar kunnen we onmiddellijk wat aan doen. Die 130, die moet naar 100. Maximumsnelheid. Dat is direct gebeurd. We hebben ook wat betreft de luchthavens, hebben we dus ook aanbevelingen gedaan, die ook onmiddellijk geïmplementeerd. We zijn in de industrie, adviseerden wij best technical means te hanteren. Dat is op heel veel plekken gebeurd en je zag dat ook in de neergang van de NOx-uitstoot. Dus dat heeft plaatsgevonden. Maar met de ammoniak, daar zeiden wij van, welke aanbevelingen moet je nu geven? En dan hebben we dus gezegd van, nou, we doen een 5-tal aanbevelingen op het gebied van ammoniak. Dus de ammoniakuitstoot. In de eerste plaats, je moet de goede landbouw op de goede plek. Op het moment dat je de goede landbouw, met de beste ecologische methode, dus de geavanceerde landbouw, gebaseerd op die kennis en inzichten waar ik net over sprak, die moet op de beste plekken plaatsvinden. Want dan kunnen we met minder heel veel meer realiseren. De gedachte te bepalen op ongeveer 500.000 hectare, dat is minder dan de helft van het huidige areaal aan vastland, kun je dan ongeveer, goede gronden kun je ongeveer 25.000 per hectare kun je produceren. Op het moment dat je dus de 2 grote eenheden daar, of 2,5 grote eenheden plaatst, kun je dat voor elkaar krijgen. Dan kun je met 500.000 hectare kun je ongeveer 12,5 miljard liter melk produceren. Tegen de huidige 50 miljard die we hebben. Maar je houdt ook heel veel grond te houden over waar je het veel extensiever kunt doen. Want de marginale gronden, daar moet je om een hogere productie te realiseren relatief veel inputs plegen. En dat gaat ook gepaard met verspilling. Dat gaat ook gepaard met vervuiling. Dus dat moet je dus voorkomen. Daar moet je nou juist heel extensief bezig. En dat kan op het moment dat daar ook een systeem komt. En dat hebben we dus ook op heel veel plekken nu al uitgewerkt hoe dat zou kunnen. Waarbij dus ook de overheid bereid is om daar investeringen te doen, zodat de extensivering mogelijk wordt. Als 2 bedrijven naast elkaar zijn, allebei 100 hectare, 200 en die 200 koeien. Eén die houdt ermee op omdat hij ouder is dan 55 en geen bedrijfsopvolger heeft. Dan koopt de overheid hier de grondbank grond, stelt die beschikbaar aan de boer die blijft. Die heeft dan ineens die 100 hectare met 200 hectare en geen 400 koeien maar 300 koeien. En dan zie je dus dat die koeien produceren veel minder, want die zitten op extensief grasland. Dus die zitten niet meer, die had niet meer 12.500 liter van een hectare, maar misschien maar 8.000. Dat kan omdat je dus de vaste kosten voor de boeren enorm hebt verlaagd. Dat is een mogelijkheid en dat hebben wij dus ook gezegd. Dat moet je dus proberen te doen. Goede landbouw op de goede plek, op de marginale grond. Anders. In de tweede plaats zeiden we herintroduceer MINAS. Want dat is een heel goed systeem. LTO zei altijd tegen mij, Jacques van der Tak. Dat systeem dat gaan wij bepleiten. Dat willen we hebben. Het afrekenbare stoffenbalans. De afrekenbare stoffenbalans zal nu hopelijk ook weer geïntroduceerd worden. Want menig boer die zei, dat wordt al bijgehouden door onze accountant. En het is voor ons een makkelijk middel om fijn te regelen. Dus dan kun je dus veel verstandiger met je hulpmiddelen omgaan. Het derde wat wij zeiden, je moet niet alleen rekenen, maar ook meten. En dan meten op bedrijfs- en op perceelsniveau. Want dat is ook wat Leen zei, de modellen die nu worden gehanteerd, zijn niet op het individuele perceelsniveau of op het individuele bedrijfsniveau. Dat is wel nodig om te kijken of de uitkomsten kloppen met het MINAS-systeem. En in de vierde plaats hebben wij gezegd, stap af van middelvoorschriften. Nu zijn er verschrikkelijk veel middelvoorschriften. Boeren worden altijd alles ongeveer voorgeschreven.
Stap af van die middelvoorschriften en ga over naar doelvoorschriften. Een doel, en dat doel kan zijn geen emissie. Dus dat is het. En dan het laatste aanbeveling die we deden in een aantal gevallen, en met name in de intensieve veehouderij, die naast natuurterreinen ligt, daar kun je overgaan tot uitkomen. Maar zeker niet bij melkveehouderijbedrijven. Melkveehouderij moet worden uitgekomen. Dan alleen op het moment dat je dus die extensiveringsmogelijkheid ziet, doordat een paar boeren samen dat willen doen. En het aardige is, ik zie nu bij verschillende provincies dat dit systeem, misschien niet in alle omvang, maar toch heel veel wordt toegepast. En dat men dus bezig is om op die manier die dynamiek te bevorderen. Want die dynamiek is nodig om deze doelstellingen te realiseren. De traditie van de Nederlandse land- en tuinbouw is altijd geweest dat we via die dynamiek altijd oplossingen vonden voor problemen. Dat moeten we ook nu weer doen. Dat kan ook heel goed op het moment dat je dus met fijnregeling tot hoge producties komt of de goede gronden, andere extensivering. Dat je dus instrumenten in handen geeft van de boeren om dat zo goed mogelijk te doen. Dat is het pleidooi wat ik dus steeds hou en ik denk dat we daar in die richting moeten gaan. Nu wat betreft een aantal punten die net aan de orde zijn geweest, het ging net ook even op de denitrificatie. Ik heb een paar promovendi gehad die aan denitrificatie werken. Dat hebben we dus ook vastgesteld hoe dat in elkaar zit. In deels anaerobe gronden heb je dus heel veel meer te maken met denitrificatie. Dus dat kun je kwantificeren onder welke conditie en op welke wijze dat dan plaatst. Kun je onmiddellijk benutten. We hebben ook veel gedaan aan de koolstofbalans. De mondiale koolstofbalans, daar hebben we ook veel aan gerekend. Maar ook de koolstofbalans op individueel niveau. Dus om te kijken naar die CO2-uitstoot. En verrassend was dat op het moment dat jij in veenweidegebieden, als daar die waterstand, als die dus zo laag wordt, dan zie je dat er veel meer oxidatie en veel meer CO2-uitstoot is. Gaat die waterstand weer omhoog, dan krijg je anaerobe omstandigheden, dan krijg je ook denitrificatie en dan gaat het steeds meer. En je hebt veel minder CO2-uitstoot. Dus zet daarop in. En zorg ervoor dat de veenweideboeren dat ook kunnen doen. En dan kun je dus op deze manier dus ook een bijdrage leveren aan het verbeteren van de atmosfeer. Dus dat type benaderingswijze hebben wij dus toen ook bevorderd. En we hebben ook eens gekeken wat het nou mondiaal betekent. We weten dat CO2-gehalte in de atmosfeer sinds de industriële revolutie, zeg 1850, 1870, enorm is gestegen. Dat was toen ongeveer 350 ppm, nu zit je op ongeveer 420 ppm. Op het moment dat je de balans gaat opmaken, hoeveel fossiele energie opgestookt is en hoeveel CO2-uitstoot er zou moeten zijn, dan zouden we nu niet op die 420 ppm moeten zitten, maar op minimaal 500, maar wellicht zelfs 600 ppm. Zoveel hebben we al verbrand. En toch is dat niet zo. En waarom is dat niet zo? Omdat een hele hoop CO2 wordt vastgelegd. Denk hier aan het blijvend grasland in Friesland. Dat legt veel CO2 vast. Dat zou je ook in je berekeningen en in je calculaties mee moeten nemen. En dat ook verzilveren. Want je levert een bijdrage aan de CO2-balans. En CO2 je krijgt een prijs. Dus het is van belang om je te realiseren dat daar mogelijkheden zijn. En de absurde idee die er op dit moment staat, dat Tata Steel en ook de kunstmestindustrie CO2 onder de grond gaan stoppen, is het domste wat je kan doen. Je kunt er veel beter voor zorgen dat boeren in staat zijn om die CO2-vastlegging te bevorderen. Dus door op enige schaal dat aan te zetten. En dat kan niet alleen in Nederland, dat kan ook vooral in andere delen van de wereld. Want mensen realiseren zich dat niet. Maar het belangrijkste bioom in de wereld is grasland. Dus 30% van het terrestrische oppervlak. En daar kun je dus ook heel veel meer gebruik van maken. Dus investeer daarin en zorg ervoor dat je herstel krijgt van savannen. Verschillende plekken in de wereld. Zodat ze weer kunnen gaan functioneren en beter gaan bijdragen aan die CO2-vastlegging. Dat is een oplossing voor een systeem. En dan ga je niet duur CO2 onder de grond stoppen met ik weet niet hoeveel kost. En nog geen zekerheden dat het ook niet later, vroeger of later weer naar boven komt. Dus ik denk dat dat een verstandige oplossing is. Beetje te knikken dat ik technisch op moet houden. Aarzel om je fantastische betoog te onderbreken, maar nog een paar minuten. Laten we dat maar doen. Ja, dat is niet zo moeilijk. Ik denk dat het goed is dat je dus ziet dat wat van belang is, dat je de dynamiek, de kennis en inzichten in de agrarische sector doet. Waarom is de Nederlandse land- en tuinbouw zo geavanceerd?
En daar wil ik ook even mee afsluiten. Dus wij hebben vanaf de tweede helft van de 18e eeuw hebben wij dus een beleid gehad dat anders is dan in Frankrijk, in Duitsland en in Engeland. In de tweede helft van de 19e eeuw, zeg rond 1870, kwamen de granen uit de nieuwe wereld, waarin de Staten niet meer met zeilboten, maar met stoomboten naar Europa. Nou, die stoomboten konden natuurlijk veel meer graan meenemen. En dat had tot gevolg dat de prijs van graan enorm omlaag ging, want er kwam veel meer graan op die Europese markt. Wat deden de Engelsen? Die zeiden, nou dat is het probleem van de boeren. En ze zoeken het maar uit. Heel veel boeren gingen failliet. En die vonden een goed heenkomen in de industrie. Want Engeland had zijn industriële revolutie gehad. En daar was heel veel behoefte aan arbeid. Dus daar konden ze terecht. In Frankrijk en Duitsland overheerste het nog het feodale systeem. En dat had tot gevolg dat ze zeiden, wij gaan ervoor zorgen dat die boeren wel in business blijven. Want dat is ook voor ons van grote betekenis. Dus heffingen. Dus dan zijn ze heffingen gaan invoeren in de tweede helft van de 19e eeuw. Om de boeren te beschermen. Nederland zei, wij zijn een handelsnatie. Grenzen kunnen we niet dicht doen. Dat kan niet bij een handelsnatie. Wij hebben ook, toch is nog 70 tot 80% van onze beroepsbevolking werkzaam in de landbouw. Als wij nou zeggen, we gaan failliet, we hebben geen alternatief. We moeten iets anders. Het voorstel van Thorbecke is toen gezegd, wij zetten in op concurrentiekracht. Wat is concurrentiekracht? Nou ja, dat is de solvabiliteit, de rentabiliteit. En dat doen we met drie instrumenten. Het eerste instrument, dat is in feite de omstandigheden van de primaire productie rationaliseren. Met ruilverkaveling en dergelijke, zodat je een betere inrichting krijgt. In de tweede plaats, je moet meer macht hebben op de markt. Dat heb je als individuele boer, heb je dat niet. Ga je niet naar de kali-industrie, kun je prijsbedingen. Maar wel als coöperatie. Dus toen zijn de coöperaties gestart en gesticht. En die zijn dus ook voortdurend bezig geweest om de omstandigheden te verbeteren. Ja, nog steeds is het heel erg coöperatief. Friesland Campina is nog steeds een coöperatief bedrijf. De zit van de boeren. Ik denk dat dat goed is om je dat te realiseren dat dat gewerkt heeft. En het derde was natuurlijk kennis en inzichten. En toen is die landbouwschool in Wageningen gesticht. En dus waarom in Wageningen, vraag je dan af, die landbouwschool in Wageningen. Ja, dat had te maken, zei men, omdat daar veen, zand en klei dicht bij elkaar lagen. Rationeel argument. Maar er was een ander argument. En het andere argument was dat de zonen van de boeren die terug naar die landbouwschool gingen, die zouden op het moment dat het naar Utrecht zou gaan, waar dus ook de veeartsenij was, en je had hier de faculteit voor veeartsenijkunde en de landbouw op kunnen richten, dat was een mogelijkheid geweest. Maar toen zei dat is dus niet gebeurd. Het is dus die landbouwschool in Wageningen. Dat was omdat die boeren zeiden, onze jongens die moeten niet worden blootgesteld aan de geneugde van de grote stad. Dames en heren, volgens mij is dat een hele mooie afsluiter. Rudy, hartelijk dank. Ja, nog een paar vragen. Wat een verhaal. Ja. Eén uit de zaal. Ja, Anders Velhaas, statenlid. Als ik het verhaal van de heer Rabbingen hoor, dan is eigenlijk zijn idee dat de problematiek vooral ontstaan is. En hij zegt ook van als je gaat uitkopen, ga dan kijken naar de intensieve veehouderij. Ga dat absoluut niet doen bij de melkveehouderij. Kan de heer Rabbingen uitleggen waarom in de publiciteit toch het vooral de melkveehouderij is die het haasje is? En dat is denk ik een politiek verhaal. Maar heeft hij daar een verklaring voor? Ik heb geen enkel wetenschappelijk antwoord. Ik heb geprobeerd, dat zei Leen tegen me, blijf nou zoveel mogelijk dicht bij de wetenschap. Dat heb ik geprobeerd, maar dat was niet altijd mogelijk. Nou, en dit is dus echt een politieke zaak. Want het is dus in feite zo dat als je gaat kijken naar het aantal melkkoeien, dat was in 1950 hadden we ongeveer 1,5 miljoen melkkoeien. Dat is gestegen, zeker ook toen de quota eraf gingen, is het gestegen naar ongeveer 2,5 miljoen. Nu zitten we weer op 1,5 miljoen. Dus er is weer een enorme teruggang van het aantal melk.
de pleidooien die nu worden gehouden, en ik mag het niet te hard zeggen, maar door D66 zal ik maar zeggen, om dus het aantal melkkoeien te laten dalen met 33% maar liefst. Dan zeg ik van ja, kijk nu naar die autonome ontwikkeling. Die autonome ontwikkeling heeft tot gevolg dat je met minder koeien net zoveel melk kunt produceren. Dus die productiviteit echt nog wel even blijft stijgen. En ga niet nu krampachtig boeren sluiten en boerenbedrijven sluiten. Doe dat absoluut niet. Dat heeft geen enkele zin. Dankjewel. Ik ga even online. Gezien de tijd, ga even iets hoger tempo. Ja, vraag online van Gijs. Die vraagt zich af bij de verdeling op de juiste plek landbouw. Is het dan ook zo dat er een plek is waar je eigenlijk optimaal intensieve veehouderij zou kunnen hebben, maar wat naast de Natura 2000 gebied ligt? Weet u dat? Dat denk ik niet. Ik denk niet dat het verstandig is. Op het moment dat je dat doet, moet je op een agrarisch bedrijfsterrein doen. En dat is niet direct naast de natuur. Ja. Oké, antwoord. Ja, vraag uit de zaal. Ja, ik kom weer bij u. Ja, u heeft een heel interessant verhaal gehouden en vooral waar u oplossingsgericht praat. Maar uit uw voordracht blijkt wel dat u uit de school komt van optimalisering. Dat neem ik u niet kwalijk. Maar als u de uitweg aandraagt, dan wil ik aan u vragen, hoe kan u zeggen dat het subsidiëren van een boer door hem goedkoop land te verschaffen, dat dat een oplossing zou zijn als de Europese Unie het verbiedt om de voedselproductie in Nederland op enige wijze te subsidiëren of te ondersteunen? Dan zou u in mijn optie misschien beter hebben kunnen zeggen dat die boer dan een natuurdoel krijgt waarvoor die uitbetaald wordt. Of heb ik dat mis? Dat heeft helemaal gelijk in. En dat is dus ook dat je dus maximaal gebruik maakt van de middelen die beschikbaar worden gezet voor natuurbeheer, agrarisch natuurbeheer. Ja. Oké. En daar zet je dus op in. En dat is in de tijd al begonnen met de bergboerenregeling en die is er nog steeds. Vraag uit de zaal. Ja, dat vraag ik. Ik zal eerst naar deze meneer lopen. Die hebben we vanavond nog niet gehoord. Menno Brouwer, statenlid. Ja, ik had een vraag. U gaf aan, meten op bedrijfsniveau, dat zou verstandig zijn. Dat zou prima zijn, want ik krijg meer gegevens. Maar wie gaat dat betalen? Is u daar ook een idee bij? Dat gaat dus zal nogal wat gaan kosten. Nee, dat gaat niet veel kosten op het moment dat je dus op een verstandige wijze dat inricht. Met de accountants de kantoren een deal maakt op welke wijze zij hun berekeningen ook laten verifiëren door metingen op veldniveau, perceelniveau en bedrijfsniveau. En ik heb er ook met de accountantsfirma wat over gesproken. Zij zien daar wel heil in voor hen. Zijn mogelijk. Mag er nog een uit de zaal? Ja? Ja, ik hou hem vast. Iper Reinsma, DDB. U bent er voorstander van om waar voedsel geconsumeerd wordt, om het daar ook te produceren. Had u een beetje in uw aanleiding. En nu is het zo dat Nederland eigenlijk meer dan 3 miljoen hectare nodig heeft voor zijn eigen voedselproductie. Nu wilt u eigenlijk dat halveren en intensiever maken. En dat werd hier al gezegd, dat kan niet bij Natura 2000 gebieden. Dus dan gaan we wel naar meer dan 15.000 liter hectare. Wat heeft dat een effect op de nitraatuitspoeling? En die koeien, er moet ook voer gekocht worden. En een boer die extensiveert, die heeft 400 hectare, maar van dat gras geven ze geen 15.000 liter. Zo ziet u die werking. Ik ben kennelijk niet heel erg duidelijk geweest. Want als je extensiveert gaat ook je melkopbrengst enorm omlaag. En dat zit dan niet meer op 15.000 of 20.000 liter, maar maximaal op 8.000. Die moet het opeten, want van die 2 koeien op 2,5 GVE op een hectare met 15.000 liter, dat komt niet alleen van die hectare. Nee, maar denk maar even na hoe je het kunt doen. Ik ken ook verschillende boeren die het al doen op deze wijze. Die halen 60 tot 70% van hun voedsel halen ze van hun eigen akkers. Dus van die weidebouw. Dus nou staat allemaal raaigas. En dat is dus niet kruidenrijk grasland. Wat wel op die extensieve boer, die kan wel extensief kruidenrijk grasland hebben. Dat is natuurlijk een goede mogelijkheid. Die anderen niet. Die hebben hoogproductieve raaigasakkertjes. Met 5 tot 7 sneden per jaar. En dan hebben ze dus nog ongeveer een 20% van het voedsel wat ze geven. Dat is afkomstig uit de bierindustrie, uit de suikerindustrie en dergelijke afval.
en nog eens 10 tot 15% sojaschool. Dan heb je voldoende eiwitgehalte om dus die hoge opbrengsten te realiseren en ook die melkopbrengsten mogelijk te maken. Even, laat het er even bij. Veel meer hectare nodig heeft. Nee, maar Nederland, nee, maar let wel, hè, Nederland, al die mensen die denken dat Nederland gesloten is, dat is natuurlijk niet zo. Kijk, ons graan wat wij eten in ons brood, dat komt uit Frankrijk. Het graan wat wij produceren, dat gaat naar de koeien. Onze aardappelen die we eten we lang niet allemaal op. Een heel groot deel gaat naar het buitenland. En van de poodaardappelen, 50% van alle poodaardappelen in de wereld komt uit Nederland. En met name ook hier, uit Friesland. En dus je moet je realiseren dat je beweegt je in een internationaal systeem. En dat kan je niet ontkennen. Op het moment dat je dus naar volledige autonomie wil, dan is dat een illusie. En dat moet je niet willen. Je moet ervoor zorgen dat die handelskanalen open blijven en daar dus ook maximaal gebruik van. Kijk, in Marokko en ik denk in Mozambique importeren ze zoveel uien dat dat meer is dan de uien die wij hier consumeren. Van de uien die wij produceren gaat nog niet 20% gaat naar de eigen consumptie, 80% naar het buitenland. Oké, ik stel voor dat jullie... We gaan hem, ja, we gaan hem afronden. ja. Jij gaat Ik stel nog- voor dat jullie even zo direct na de afloop deze discussie, die heel waardevol is, nog even afmaken. Want ik wil nog één keer vragen, Daan, online. Ja, nog een vraag uit de chat. Ook complimenten trouwens. We horen veel wijze woorden vanavond worden gezegd, dus dat moeten we ook even benoemen. De vraag is, het ging over de CO2-opslag. Waarom niet beide doen? Moet je het ene uitsluiten omdat het ander beter is? Of moet je misschien wel op beide inzetten? Nou, ik denk dat het verstandigste is dat je eerst het goedkoopste doet en kijken of je daarmee kunt halen. Als dat niet mogelijk is, dan kan je altijd nog kijken of je dat die dure oplossing met CO2 in lege gasvelden stoppen, of dat iets te bieden heeft. Maar ik denk dat dat dan niet meer nodig is. Dank.